Elke vrijdag wordt in de Ouverture een lezing gehouden die in het teken staat van Nieuw Babylon 3. Dat houdt in dat vanuit de inwoners, vanuit de betrokkenen, wordt er een visie gevormd over het toekomstbeeld van West-Zeeuws-Vlaanderen. Hoe gaat onze streek eruit zien over 50 jaar? En daar heb ik ook jou bij nodig. Dus graag nodig ik je uit om iedere eerste vrijdag van de maand naar de Ouverture te komen en ook daar je bijdrage te leveren aan onze toekomstvisie. Goedenavond, dames en heren. Welkom allemaal op deze avond met als onderwerp onderwijs. Onderwijs voor Nieuw Babylon 3. Dat onderwijs, dat ga ik zo verder op in, maar ik wil voordat ik dat doe even iets over mezelf vertellen, zodat u een idee heeft wie staat er voor u. Ikzelf ben op dit moment 4 jaar werkzaam op het Zwin College in Oostburg en daarvoor heb ik een aantal andere functies gehad, waaronder bij TNO Industrie, daar was ik ICT-manager zoals dat heet, dus het ging over de communicatietechnologie in Nederland voornamelijk. En daarvoor was ik werkzaam bij een groot bedrijf, je bekend Dow Chemical, en daar heb ik in ICT menig jaartje doorgebracht en ook zeg maar het stuk ontwikkeld waarvan ik dacht van ja, met al mijn kennis die ik altijd verzamel, wil ik toch nog eens wat doen in het onderwijs. Nou, dat heb ik dan ook gedaan. Ik heb dat opgepakt en ik ben les gaan geven. Ik ben zelf wiskundige van oorsprong en dan heeft u een beetje beeld wie er vanavond voor u staat. Goed, centraal staat de leerling. Hoe kijkt die leerling nou eigenlijk tegen ons aan? Hoe ziet hij ons nou? Nu, 20 jaar later, 50 jaar later. Kijk, dan krijg je toch een beeld alsof je zelf terugkijkt en denkt van, goh, hoe was het bij mezelf nou 20 of 50 jaar geleden? En als ik me dat dan afvraag, en ik kan mezelf dat heel duidelijk voor de geest halen, is, ik kom uit de wiskundekant en ik zit in de klas en ik denk, is dat nou eigenlijk zo veranderd in die 20, 30 jaar? Zijn die opdrachten nou wel veranderd? Eigenlijk, toen ik aan het lesgeven was, ben ik tot de conclusie gekomen, wel nee dan. Dat is niet zoveel veranderd. Als ik even kijk naar degenen die hier zitten, HBS, dat is wel bekend, neem ik aan. Die opdrachten zijn eigenlijk, als je ze bekijkt, toch steeds precies hetzelfde. Ook de vraagstelling zit in een ander jasje, er zit een plaatje bij. Er zit een dia bij. Ze doen er nog wat bewegende beelden bij. Maar in essentie, de vraagstelling blijft nog steeds hetzelfde. Als ik dus 50 jaar verder zou kijken, leert mij dat ook nog steeds hetzelfde zal blijven. Als het gaat om wiskunde. Is dat vreemd? Nou, dat is eigenlijk niet zo vreemd. Want als je in je herinneringen roept dat Euler eind 1700 wiskunde opgezet heeft, de eerste boeken, wiskundeboeken geschreven, waarvan de inhoud nu nog steeds voor 80% hetzelfde is, dat leert ons iets. Alleen, hoe krijg ik die inhoud van die boeken over op de leerling? Dat is een andere vraag. En daar is wel het een en ander van. Hoe neemt de leerling kennis tot zich? Hij leert, dat is ook een van de dingen die we geconstateerd hebben, van zijn medeleerlingen. Dat is voor 60%. Dus de kennis die een leerling tot zich neemt, komt voor 60% van zijn medeleerlingen. Hij werkt tenslotte voor de leerkracht. Ja, ze doen alles voor de leerkracht, de leerlingen, want zo zit een leerling in elkaar. Tijdens de middelbare schooltijd wordt ook veel getoetst. Wat tegenwoordig, en ik mocht eergisteren een presentatie geven voor onze Raad van Toezicht, en met name de werkdruk die leerlingen daarbij ervaren, die ervaren ze als hoog. Heel veel toetsen, heel veel opdrachten en dat op een korte tijd. Ook een kenmerk hoe het er nu voor staat. Hij gebruikt multimedia, de leerling. Ja, absoluut. En dat heeft gezorgd dat ze een kortere spanningsboog hebben. Ja, je klikt, je zoekt het op. En als je wat wil communiceren, het appen gebeuren, het Facebook, Instagram, noem alles maar op. Het gaat sneller dan dat je denkt. Op het moment dat je wil weten wat er aan de hand is, of er is een opstootje of er gebeurt wat,
Nou echt, de omgeving thuis is allang via WhatsApp, alle vriendjes en vriendinnetjes bemoeien zich ermee. Dus de informatie gaat veel sneller als vroeger, maar die stijgt dus ook qua inhoud. Nou, ja, wat denk je aan? Nou kijk, op dit moment kun je lezen in de krant, en dat stond ook vanochtend in de krant, dat het, het gebruik van, zeg maar, informatie, jezelf blootgeven op Instagram, ja, dat wordt toch wel ervaren als vrij hinderlijk op dit moment. Maar dat gebeurt. En het gebeurt razendsnel en het wordt gelijk verspreid. Dat is een ramp voor de leerling op dit moment als het dat overkomt. Ik geef aan wat er op dit moment speelt. Daarnaast wordt hij geconfronteerd met taal, techniek, wat hebben we nog meer? Economie, maatschappij, culturele, bewegingsvakken. Al dat soort dingen worden allemaal op één leerling losgelaten en hij moet het maar processen en hij moet het maar doen. Dat geeft even op dit moment het centraal staan van de leerling. Ik wil dat graag zetten tegen, hoe gaan we dat nou in de toekomst zien? Ik neem de volgende slide erbij. Als je dus verder in de toekomst kijkt, wat zou je krijgen? Nou, zoals we nu bezig zijn, is dat het onderwijs, dat wordt meer gepersonaliseerd. Dus de leerling krijgt meer de regie over zijn eigen leersnelheid. Dat wil zeggen, waar we mee bezig zijn op dit moment, is kijken naar een vorm van lessen, waarbij je voor 2/3 gewoon je les krijgt zoals je ze vroeger gehad hebt. En voor 1/3 zal hij zelf, weliswaar ook onder begeleiding van docenten, zichzelf moeten gaan helpen. En zelf zijn pad uitstippelen. Dat wil zeggen, als hij dus tijd heeft en daarin is hij goed in een vak als Duits en hij is minder goed in een vak als scheikunde of natuurkunde, dan kan hij kiezen voor het vak Duits op dat moment op zich te pakken. En ook zelf, met weliswaar hulp van een docent, dat zijn vak Duits tot zich te nemen. Nou, dat zijn maar enkele voorbeelden waar we op dit moment mee bezig zijn. Lesgericht op eigen progressie is dat. Hij is deel van een groep, die leerling, en is eigenaar van zijn eigen loopbaan aan het worden. Want we beginnen al vrij vroeg met elektronisch vast te leggen hoe hij zijn stappen gaat maken. En bij elke stap die hij maakt en in elke volgende stap wordt er gekeken van hoe is dat daarvoor gegaan. Dus dat is iets wat we heel goed in de gaten moeten houden. Daarnaast is beroepsgericht onderwijs. Ja, wat bedoel je daarmee? Nou, beroepsgericht onderwijs is dat we onderwijs gaan leveren wat meer gericht is op het beroep wat hij later gaat doen. Om ervoor te zorgen, ja, het klinkt vrij hard, maar we hebben een heleboel psychologen. Ik heb zelf ook psychologen die net afgestudeerd zijn, maar die absoluut geen baan kunnen vinden op dit moment. Dat is een ramp voor de hele economie, maar ook een ramp voor degene die het overkomt zelf. Je hebt zelf geleerd, je hebt gestudeerd en je weet alles af van psychologie als voorbeeld en vervolgens kom je in de situatie nergens een baan te vinden. Nou, dat is hard, mijn dames en heren, dat kan ik u verzekeren. Dus meer kijken naar beroepsgericht onderwijs. De 4 blokken in onderwijs zullen ook nadrukkelijker naar voren komen. Althans, dat is mijn visie op de toekomst. De economie- en maatschappijblok, natuur- en gezondheidsblok, cultuur en maatschappij en de natuur en techniek. Dus die economie en die techniek splitsing krijgen. Hulpvak wiskunde heb ik net al wat over verteld. Het hulpvak wiskunde is een vak dat als je dat goed op middelbare school neer kunt zetten, daar kunnen heel veel andere vakken van profiteren. Je ziet ook in resultaten, als het gaat om de resultaten van een school, dat als het wiskundeonderwijs goed opgezet is, dan kunnen ze daarvan profiteren bij scheikunde, maar ook bij natuurkunde. Het ligt allemaal voor de hand bij andere vakken. Dus het gaat erom, je moet een aantal basisvakken hebben. En dat zie je ook als je gaat kijken naar scholen die al andere vormen van onderwijs op dit moment aan het opstarten zijn. Het wiskundeonderwijs is eigenlijk het enige onderwijs, of het enige vak waarbij men de oude lestraditie vasthoudt van frontaal met een docent ervoor en duidelijk aangeven wat er gedaan moet worden, oefenen en terug.
Wat ook nieuw zal zijn, is informatiekunde. Informatiekunde is een vak, en dat heb ik zelf in mijn eigen loopbaan zelf meegemaakt, is iets dat zal in de toekomst meer en meer verder gaan. Het omgaan met apps, het maken van apps, het kunnen programmeren, snel informatie kunnen overbrengen naar anderen, is van wezenlijk belang, of het nou in een agrarische omgeving bent, of je bent in een modeomgeving, of noem welke omgeving maar op. De snelheid waarmee je dat zult moeten beheersen, dat is een van de bouwstenen waar we naar zullen moeten werken. En daarnaast, hoe presenteer ik mezelf? Dus gewoon het stukje sociaal. Wat zijn de vaardigheden die ik meegekregen heb? Dat zullen we ook merken. Degene die zich goed kan presenteren, zich kan verwoorden, duidelijk kan aangeven hoe iets moet, die heeft een stuk voor op degene die dat niet bezit. En dat zijn toch wel dingen die we in de toekomst zullen zien. Dat gezegd hebbend is de vraag van hoe past dat onderwijs zich nu aan? Dat gaat door de veranderende leerling en de omgeving aan te passen. En door de balans tussen de vraag van de omgeving en het aanbod van studierichtingen op elkaar af te stemmen, zullen we een equilibrium krijgen waarbij je dus een mogelijkheid hebt om dat goed op elkaar af te stemmen. Want dat is wat er op dit moment ook, zeg maar, vaak fout gaat. Ik gaf net het voorbeeld van psychologie al aan. Je hebt studierichtingen op dit moment. Nou, als je gaat kijken naar de vervolgopleidingen, er zijn, even uit mijn hoofd gesproken, 2400 studierichtingen die men na de middelbare school kan kiezen. 2400. Of het nou over universitair of hogeschool praat. Het eerste jaar van al die studierichtingen is een basisjaar. Nou is het niet alle basis hetzelfde, maar daar heb je heel veel hetzelfde. Maar toch hebben we 2400 verschillende eerstejaars. Het lijkt geen twijfel dat daar een keer een grote stofkam doorheen zal moeten. En dat we daar eens gaan kijken van hoe kunnen we dat nou eens goed opzetten, zodanig dat we iedereen kunnen bedienen. Ook de het kennisniveau daarop zetten en toch het resultaat eruit halen. Dat kunnen we doen in de middelbare school, waar we nu, en ik heb 2 collega's die zitten hier ook in de zaal, ook mee bezig zijn. Je zult je vak moeten eiken. Is mijn vak nog conform hetgeen wat we nodig hebben? Moeten we aanpassen? Nou, dat zijn dingen die toch ook in de toekomst naar voren komen. En niet te vergeten, lessen weer leuk te maken. Want die leerling die naar je toe komt, die staat centraal. Op het moment als je lessen niet leuk zijn, dan wordt het een heel moeilijk verhaal. Het enthousiasme moet je opbrengen, je moet ze kunnen raken. Als dat niet lukt, dan heb je een groot probleem. Introduceren van onderwijs op afstand is daarbij via netwerken iets wat in opkomst is op dit moment. En dat zal zich alleen maar verder manifesteren. En, tenslotte, die leerling die we dan altijd voor ons hebben staan, die zullen we in zijn kracht moeten zetten. Dus waar die sterk in is, dat ook stimuleren. En weten op te stuwen naar het niveau waar die graag naartoe wil. En dat zijn toch wel hele belangrijke dingen om dat te zien vanuit de leerling zelf. Goed. De volgende vraag, ook een hele interessante, is hoe past het onderwijs zich aan om in verdere ontwikkeling tijdens werk te voorzien? Daar zijn we al een klein beetje mee begonnen, ook op het SWIN. En dat is om, en ik heb het nu over middelbare school, het bedrijfsleven, de leerling naar het bedrijfsleven toe te brengen. Ja, dan zou je zeggen, dat is makkelijk. Nee, dat is helemaal niet zo makkelijk. Want als je bij het bedrijfsleven komt, de mensen binnen het bedrijfsleven staan op target, moeten prestatie leveren en kom je daar aanzetten van nou, ik heb hier een aantal leerlingen, die zouden graag eens even bij je willen kijken. Ja, wat wilt u precies zien? Hoe wilt u het zien? Eigenlijk werkt dat in de meeste gevallen niet zo als dat je hoopt dat het werkt. Ander punt is op dit moment dat we, en daar zijn we redelijk succesvol in, met de grote bedrijven hier uit de streek, zoals Dow, maar ook als Transeo en Cargill, om te vragen, komen jullie nou eens naar ons toe? Gewoon mensen uit het bedrijf, kom nou eens in die klas. En een stuk van een hoofdstuk, leg dat nou eens aan die leerlingen uit. En hoe zou jij dat nou doen? En dan ontstaan er veel andere effecten, waardoor A, het voor die leerling ook interessanter wordt, maar B, je krijgt ook de
weerklank en de tweewerking. Ik geef maar een voorbeeld. Laat praktijklessen bij bedrijfsleven plaatsvinden. Dus als je een stukje praktijk hebt, laat dat wel bij het bedrijfsleven plaatsvinden, zodanig dat ze dat kunnen zien. Dat is organiseerbaar. En vervolgens denk ik, en dat is ook een hele belangrijke, hij valt een beetje weg op de slide, maar intensiveer kinderopvang, PO, primair onderwijs en middelbaar onderwijs en probeer daar één organisatie van te maken, binnen Zeeuws-Vlaanderen. Ik denk als je dat doet, dan wordt het alleen maar beter en alleen maar sterker. Omdat je dan een minder groot aansturingsniveau hebt en je krijgt veel meer samenwerking tussen en afstemmen op. Samenwerken met scholen uit de directe omgeving. Nou, daar zijn we voorzichtig mee aan het beginnen, maar zoals jullie wellicht weten, ligt daar op dit moment één school in Terneuzen een klein beetje dwars. En waarvan we hopen dat die snel ook aan boord komt, is om met 4 middelbare scholen het onderwijs voor de leerlingen neer te zetten in Zeeuws-Vlaanderen. Maar wellicht ook niet alleen met de school hier, maar ook de scholen over de grens. Wij hebben veel mogelijkheden. Goed, tot slot. Het onderwijs wordt een instituut voor zowel algemene basiskennis, dus een startniveau, maar het wordt ook een gedeelte van een leefwijze die je erop nahoudt. En mijn conclusie is, eigenlijk is onderwijs een doorlopende, permanente educatie. Ik mag u hartelijk danken voor uw aandacht.